Iemand is aan het werken. Meer niet meer. Hey, goedemorgen. Het is zondag. En het is lekker druilerige dag weer vandaag. Het zou heel de dag regen houden, maar dat is gelukkig tot nu toe nog niet het geval. Maar het ziet er al wel uit alsof het gaat regenen. Het is echt zo een beetje grauw buiten. Niet echt. Volgens mij heeft het ook geregend vannacht. Dus ik kan er niet echt iets gaan doen. Ik wilde vandaag eigenlijk echt iets gaan doen. Misschien in het bos gaan wandelen, maar ik denk niet dat dat er nog in gaat zitten, helaas. Dus vanmiddag maar gewoon lekker weer autorace kijken, denk ik. En verder niet echt heel veel op de planning. Ik wil zo meteen nog wel eventjes een video op gaan nemen voor aankomende week. Joris, ik moet een beetje zachtjes doen, want Joris slaapt nog. Die is gisterochtend om 6 uur opgestaan, want die is gaan vissen een hele dag. Die was gisteren ook pas om 6 uur thuis. En hij zei net zo van, ja, ik ben nog niet klaar met slapen, dus ik wil nog verder slapen. Dus ja, prima. Dus ik ben alvast naar beneden gegaan. Ik heb een koffietje gemaakt. En ik heb 2 beschuitjes gemaakt. Eentje met jam, zoals je kunt zien, en eentje met smeerkaas. Dus die ga ik zo meteen eventjes opeten. En dan denk ik dat ik alvast mee ga douchen, want ik loop al 3 dagen met een knot op mijn kop. Omdat er gewoon niks met mijn haar valt te doen eigenlijk. Dus dan ga ik dat maar eventjes doen. Dan ga ik even mijn haren wassen. Dus ja, verder een relaxed dagje. Ik ben eigenlijk ook wel benieuwd hoe jullie zondagen eruit zien. Of die ook zo lekker relaxed zijn altijd. Want bij ons, ik zeg volgens mij echt elke keer, ja, we hebben niet zoveel te doen. Er staat niet veel op de planning. Dus laat me ook vooral weten hoe jullie zondagen eruit zien. Joris is ondertussen wakker en ik ben gedoucht. En ik ga even mijn haar feunen. En ik ga daarvoor mijn borstel weer gebruiken die ik echt al heel lang even niet meer heb gebruikt. En ik had hem van de week meegenomen toen we naar Zeeland gingen voor een overnachting. Dan ga ik deze weer even gebruiken. Eigenlijk super fijn, want ik had hem daar weer gebruikt. En ja. Toen was mijn haar eigenlijk al bijna helemaal droog. En toch heb ik hem nog even gebruikt. En dan zit er toch net even iets lekkerder meer volume in. En niet al die pluizige haartjes heb je dan, zeg maar. Dus, yes, ga ik er even gebruiken. Eerst even doorkammen en dan ga ik mijn haar feunen. Iemand is aan het werken op zondag. Goedemorgen, schatje. Goedemorgen. Er moest nog even snel iets gebeuren. Uh-huh. Kan wel eens gebeuren, hè. Ik kom hierboven even mijn statief ophalen. En dan gaan we de video opnemen. Hm.
En dan hebben we allebei ons werk gedaan. En om 1:50 hoop ik dat we op tijd klaar zitten. Voor de race. Voor de autorace. Deze Max Verstappen gaat winnen. Ik voel het. Ik voel het gewoon. Laten we het hopen. Dit heb ik jullie nog niet laten zien. Joris is gisteren gaan vissen. En toen heb ik een soort van klusdagje gehad samen met mijn papa en mama. En we hebben de relingen van de trap zwart gespoten. Deze waren eerst een beetje gewoon lichtgrijs van kleur. En we zitten eraan te denken om toch echt de trap ook opnieuw te gaan doen. Want papa zei hij staat echt gewoon alleen maar in de grondverf. Dus ik snap wel dat je hem gewoon zo niet mooi afgewerkt vindt en dat je je eraan irriteert. En nou zit ik erover te twijfelen of dat we hem laten, of zelf gaan doen, zeg maar, de planken aan de bovenkant. Of we die donker gaan maken, net zo zwart of een beetje antracietkleur, zeg maar, net als de reling. En dan zeg maar dit, zwart, bekleden. En dan gewoon met hout, die kun je volgens mij ook kopen bij de Gamma. En dan dit wel gewoon wit laten. En dat ook wit laten. Ik heb een foto hoor, dus die kan ik hier eventjes laten zien. Maar daar zitten we nog over te twijfelen of we misschien dat niet gaan doen. En hem gewoon helemaal strak, glad, wit gaan schilderen. En dat is deze foto. Daar zitten we nog een beetje over te twijfelen. Joris is voornamelijk van het helemaal wit schilderen. En ik zit toch nog te twijfelen over de bovenkant wel moeten gaan bekleden. En dat is voornamelijk vanwege het stof wat je op de witte treden echt dus heel goed kunt zien. Zodra ik nu heb gestofzuigd, dan zie je dus morgenochtend zie je alweer het stof liggen. En voornamelijk ook natuurlijk mijn haar. En dat gaat bij donkere treden, moet je hetzelfde doen. Dan is het lichter hetzelfde, maar dan valt het gewoon wat minder op. Dus dat zou mijn voorkeur hebben om dus een donkere traptreden te nemen. Dus heeft een van jullie ervaring met een hele witte trap? Want nu hebben we dus die maandjes, die halve maandjes waar je dus echt op stapt om naar boven. Dus ik wil weten of een van jullie een hele witte trap heeft en of je dan ook snel beschadigingen ziet omdat je daar op dat stuk dus constant op hetzelfde stuk loopt. En of je hem dan snel opnieuw moet gaan schilderen. En dan snel bedoel ik ieder jaar of om het jaar, zeg maar. Dus laat dat vooral even weten in de reacties hier beneden. Het tweede dingetje wat we hebben gedaan. Ik zal even de tv uitzetten, want dan flikkert hij niet zo. Dat is, zoals je misschien kunt zien, dat we de tv hebben opgehangen aan de muur. Dus we kunnen hem nu heel mooi zo. Kan ik hem van de muur aftrekken. En hij kan echt zelfs zo ver. Ik ga jullie wegzetten, dan kan ik jullie laten zien. Want het was dus door deze plant dat wanneer je aan tafel zat, je niet meer goed naar de tv kon kijken. Maar hij kan dus zelfs helemaal op zijn zij staan. Dus helemaal geweldig, helemaal blij mee. Zo. Huppatee. En omdat hij nu ook ophangt, hangt hij ook veel dichter tegen de muur aan. Dan moet wel recht hier. Dat is wel mooi. Zo. Hangt hij veel dichter tegen de muur aan. Dus vind ik het op de een of andere manier echt nog chiquer lijken. En ook de kamer veel groter. Want ik heb nu ook gewoon echt hier heel veel ruimte. Dus die box die we hadden toen hadden besteld op vakantieveilingen past nou mooi op. En de Google Home staat daar ook mooi bij. En ik heb daar nog wat kabeltjes die ik moet gaan opruimen. Net als deze salontafel. Die moet ik ook nog even op gaan ruimen. Maar eerst eventjes snel de video maken. Want over een uur begint de autorace al. Zo, de video staat erop. Net op tijd voor Formule 1. Want het is 1 uur. En jongens, die veel lekker knakworstjes en broodjes afgebakken. Dus die gaan we even snel opsmeren. En dan zitten we precies klaar voor de start. Boop, boop. Mag ik er eentje pikken? Ja, tuurlijk. Meer dan één ook maar nou. Meer niet meer? Wauw, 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 wauw. Dat is wel heel warm. Yeah, no shit, Sherlock. The steaming hot. Au, wauw, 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 wauw. Nou, normaal kan ik ze wel zo eten.
Mag het anders wel, hè? Dank u wel. Want mijn bril ook. Ja, duidelijk. Ik wou zeggen, ik weet dat ik uit de koelkast halen. Ik had trouwens ook een ham op je brood. Oh, okay. Ja. Maar niet handig. Handig. Dat ruikt niemand. Ik vond het wel een mooi stapje. Ja. Oeh, daar hebben zelfs nog een beetje taart over. Mm-hmm. We kunnen met Koen zo meteen eten. Ja. En een krakasje over. En we hebben een spijs over. Wat een luxe, wat een luxe. Ja. Ja. Mannen, zullen we dus Max zit gelukkig wel in de auto. Hij is veilig op de grid. Dat is niet jouw. Wat denk jij van Formule 1? Mercedes en de 2. Echt? Maxi is erin. Ja, dat is voor de start zometeen. Omdat je eigenlijk. Ik hoorde dus net dat ze bij Hamilton een nieuwe stoel in zijn auto hebben gezet. Dus ik hoop dat hij nog zo niet lekker zit. Dat hij gewoon een zirkontje heeft en dat hij op een gegeven moment zegt: ik stop ermee. Kijk jongens, hier wordt gewoon een andere stoel. Ja, het is twee stoelen. Voor Hamilton met nog een paar minuten. Ja. Kijk hoe licht dat is. Het is gewoon een carbon fiber. Ja, jongens, wij gaan. Ik kan het jullie niet laten zien, want het beeld er dan de hele tijd zo flikkeren. Ja, nog 8 minuten en dan begint de race. Ik heb zojuist iets ontdekt op de telefoon. En ik ben toch echt wel een Apple-fan en ik weet veel van mijn telefoon, maar dit herkende ik niet. En dit wist ik niet dat het kon, dus ik ga het je nu ook eventjes laten zien. Wist je dat je bij instellingen en dan bij toegankelijkheid, aanraken, helemaal onderin, zie je tik op achterkant staan. Als je daarop klikt, kun je dus instellen dat als je op de achterkant van je telefoon klikt, of tikt, dat er dan iets gebeurt. Ik heb daar dus net bij dubbeltikken op schermafbeelding gedaan. Dus als ik nu op de achterkant 2 keer tik, maakt hij dus automatisch een schermafbeelding. Ik ben mindblown. En je kunt dus echt heel veel optie kiezen daar. En je kunt ook instellen als je 3 keer tikt, dat er dan iets anders gebeurt. Dus leuk om eens eventjes te gaan kijken wat je allemaal kunt doen. Nou, mijn voorgevoel van Max Verstappen was helaas een heel slecht voorgevoel. En geen goed voorgevoel, want hij heeft de race niet eens uitgereden helaas. Dus dat was een goed balen. De jongens zijn op dit moment, want Koen is er ondertussen. Ze zijn nou op de PlayStation bezig, UFC zijn ze aan het spelen. En ik wilde jullie deze 2... prachtige lantaarns laten zien die ik gisteren bij de Action heb gekocht. En er zitten zelfs van die draadjes in, lampjes in. Dus hier aan de onderkant, als je de batterijtjes in doet, dan lichten ze heel mooi op, denk ik. En al lichten ze niet op, vind ik zelfs nog prachtig, want er zit dus echt heel veel gouden glitter in. En ik heb ze gewoon alvast maar gekocht voor kerst. Want ze hadden echt super veel kerstspullen bij mij bij de Action. Echt heel erg veel. En nu is het vandaag 1 november, dus ik vond wel dat het gisteren een beetje mocht. En sowieso mag ik eigenlijk heel het jaar door wel gewoon een beetje kerstspeeltjes kopen, vind ik, als ik het zie. En als ik iets leuk vind. Dus dat heb ik ook gewoon gekocht. Al heb ik vorig jaar superveel gekocht, dus ik denk niet dat ik nog heel veel bij ga kopen. Maar ja, dit paste zo in mijn stijl. Ik ben echt zo'n traditioneel Amerikaans eigenlijk wel kerst. Met goud, rood en groen en een beetje wit. En dan past deze gouden dingetje natuurlijk wel bij ons. En zeker omdat het dan ook nog eens in combinatie is met zwart. Dat past gewoon heel goed bij ons in huis. Dus ik vond van mezelf dat ik ze wel mee mocht nemen. En ik heb ook nog een mooi nieuw notitieboekje gekocht. Voor het werk maak ik dagelijks toch echt wel een beetje zo'n to-do-listje. Gewoon even op papier. Vind ik toch wel lekker om daarmee te werken. Dus deze vond ik wel handig. Want hij is ook nog eens echt heel mooi. Hij heeft een beetje zo'n hout look aan de voorkant. Maar hij leek me heel handig. Want hij gaat echt heel mooi plat open. Niet dat hij, weet je wel, zo gelijk dicht wil vallen. En je kunt er elke dag, kun je de, of op elk blad kun je de datum schrijven. Dus dat vond ik eigenlijk wel een pluspunt aan dit notitieboekje. En dan zit er ook nog gewoon zo'n een band omheen dus. Ja. Ja, dus die kan mooi op mijn bureau.
als mijn, mijn notitieboekje die ik nu gebruik vol is. Ik merkte van de week al dat ik echt goed over de helft zat. Dus dat ik weer even een nieuw notitieboekje moest gaan aanschaffen. Ik denk dat ik alvast maar ga beginnen aan het bewerken van de video. Want als de jongens toch een beetje op de PlayStation zijn, heb ik daar mooi tijd voor. En ik ben ondertussen ook aan het kijken naar Twilight. In de vlog van vorig weekend zag je dat ik daar al mee begonnen was. Ik dacht eerst dat Twilight echt gewoon nog op Netflix stond. Maar die hebben ze dus gewoon helemaal afgehaald. Dus toen heb ik vorig weekend ze gehuurd bij Pathé Thuis. Maar dan zijn ze maar voor 48 uur beschikbaar. Dus daar baalde ik wel een beetje van. En toen zag ik van de week de reclame komen van Amazon Prime. Daar heb je dus ook een streamingsdienst van. En die is maar €2,99 per maand. En de eerste 30 dagen was het gratis. En in de reclame daarvan zag ik dus dat ze Twilight hadden. Dus ik ben eventjes gaan kijken en dat klopt. Ik denk ja, in plaats van ze huren voor 48 uur. Voor volgens mij iets van €3. Kan ik beter 30 dagen op proef Amazon Prime nemen. En als het me bevalt daarna voor €3 per maand iets nemen. En dan heb ik sowieso alle Twilight films al wel gekeken. En ook zag ik, en daar ben ik heel erg blij mee. En je hoort ook dat The Americans op Amazon Prime staan. Dat is ook een serie. Het gaat over de KGB tijd, zeg maar. De Russen en de Amerikanen, de Koude Oorlog. En die heeft ook een hele tijd op Netflix gestaan. En toen waren wij volgens mij bij seizoen 3. Toen ineens was alles eraf. Dus wij waren zaterdag middenin en toen hebben ze in één keer alles eraf gehaald. En een baalde enorm van, want ik kon het nergens anders meer vinden. Maar nu staan ze dus ook op Amazon Prime. Dus ik denk dat we zeker die 30 dagen proef 100% al wel vol gaan maken. En misschien ook nog wel een maandje erbij gaan nemen. Zodat we heel The Americans ook af kunnen gaan kijken. Dus, maar ik ben vanmorgen begonnen dus aan de laatste van de Twilight serie. Dus die ga ik zo meteen eventjes afkijken en daarna beginnen aan het video bewerken. Vanavond hebben we aardappeltjes uit de airfryer samen met varkenshaasje uit de airfryer en wat gekookte broccoli-roosjes erbij. Smakelijk! Het is voor ons tijd om lekker naar bedje te gaan. Dus ik hoop dat je de video leuk vond. Als dat zo is, vergeet hem dan zeker niet een duimpje omhoog te geven. En je natuurlijk te abonneren op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Want iedere woensdag om 5 uur heb je een nieuwe schoonmaakvideo. En iedere zondag om 11 uur heb je een nieuwe vlog. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei!